Welkom in Phnom Penh met het lekkere eten. We hebben sprinkhanen, enkele, een stuk of 4. Dan kevertjes met een mooi schild. En 1 gigantische spin. Zie foto's voor meer details. Alsjeblieft, Lies. En ook het kopzakje van Lies. Kom. Bon. Tom begint. We beginnen met een sprinkhaan. Lies? Ja, yes. Hakuna Matata. Smaakt de kever. Kever, ja. Ik kan het niet andersom zeggen. Nee, het smaakt gefrituurd. Beetje bekend. Nee, ben ik er zo in. Nee, waarom? Dat zijn toch dezelfde? Nee, het zijn niet dezelfde. Dat komen er misschien niet op. Je herkent het wel. Ik durf het niet. Bak het gewoon. Doen. Ah, dit is echt schrikkelijk. Oké, Even doorspoelen met water met de pootjes blijven tussen de tanden zitten. Oké. Goed. Ah, ik durf het echt niet. Eén keer in je mond, gewoon. Ah, dit ziet er zo vies uit. Nu een kijken en gewoon... Ja. Niet op de grond gooien. Dat is eten, jongen. Oei, ik geef het terug. Ja, wil je je hoop eten? Ja. 5 seconden regel. Ah, nee. Come on, niet zitten hier, jongen. Gewoon in je mond en niet uitspreken. Come on. Allee, niet Ik benaderd. ga er eentje. Ik zal er zo wel eentje, een van de tweede meedoen. Met de langste pootjes. Ja, ik wil niet. En dan de springhaan. Dus van close-up laten zien. Ah. Springhaan. Ik ga er eentje. Klaar? Samen. Op 1, 2, 3. Bijten! Bijten! Pak het tekstje! Pak het tekstje! Kom ik het veel gedaan, maar het is... Stop! Nee hoor! Alleen de spin moet nog komen! Ik kreeg het zelfs niet in de zak. Oh man. Ik kan er nooit niet helemaal in mijn mond krijgen, die spin. Het is wel te groot. Smaak is oké, met een dikke stuur. Ja, gewoon de bootjes zo, hè. Ja. Nu zo'n kever met mijn schild. Ah nee, dat eet ik niet. Wil je het straks eens wat dichterbij doen? Ja, maar ik moet een nieuw zakje pakken, want dat was naast het zakje. Ah, nee. Wacht, wacht. Kun je iets een beetje redden? Ah. Oh. Ja, dat zakje dat gaat niet hier in deze vrouw brengen. Dat gaat straks weg. En kom. Ja, want het zakje hier klaar. Dat pootje. Dat gaan de sekjes krijgen. Kan jij er niet nog in? In deze? Ja, doe maar. Deze ziet er echt uit gelijk zo hetgeen dat die mijn koe met vinden onder een rots. Ja. Hij zo, oh mijn god. Oh, denk een pootje aan mijn hand. Alleen moet je naar vast pakken. Dat gaat mee, je kent het niet even voor de kijkers thuis. Ja. Het is echt, oh! Het is glibberig. Het is niet echt zichtbaar, maar... Oké. Ja. Klaar? Waar is het fles water? Wil jij een fles water? Klaar? Klaar? Oké. Oh, dat is krokant. Oh! Ah. Dat smaakt als stront.
Ah, jongen. Die klonk wel lekker. Oh, kom. Kit. Nee, laat aan, laat aan. Wat aan, we hebben nog maar 2 minuten. Ah, Oh, die spin. Ik kan echt lopen, die spin. is het zo? Oh. Komt daar nog maar 2 minuten? Oh, dat is gewoon plek geweest.